Goedemorgen allemaal, welkom bij deze nieuwe vlog. Mijn naam is Danielle. Het is een nieuwe dag en ik neem jullie vandaag heel graag mee in mijn ochtendroutine. En zoals je ziet begin ik net een beetje wakker te worden. Ik lig nog lekker te slapen en het is tijd om op te gaan staan. Het is een nieuwe dag en ik begin mijn nieuwe dag altijd met als eerste even mijn telefoon erbij te pakken. En dan check ik even of er nog bijzonderheden zijn. Een beetje wat het weer gaat worden vandaag. En ik check natuurlijk ook altijd even de statistieken van mijn YouTube kanaal. En dan kijk ik even of ik nog nieuwe reacties heb gekregen. En en ik kijk even of ik nog wat abonnees erbij heb gekregen. Vind ik altijd leuk om daar even de dag mee te beginnen. En dan scroll ik eventjes door alle berichtjes heen. En zoals je ziet hier ben ik helemaal verbaasd, want ik heb weer flink wat abonnees erbij. Dus het is super tof om te zien. Kijk ik even of ik nog wat gemist heb om deze dag weer goed te beginnen. Nou, zo start ik altijd mijn dag. Daar word ik lekker wakker van. Even het felle blauwe licht in mijn ogen. En dan mijzelf even uitrekken. En dan is het tijd om mijn bedje uit te gaan en me te gaan aankleden en klaar te maken voor de dag. Eerst ga ik altijd even naar de badkamer. Natuurlijk mezelf even opfrissen. Vandaag ga ik even lekker douchen. Ik douche niet elke dag, vind ik helemaal niet nodig. Ik kan je ook prima even wassen bij de kraan. En vandaag is het dan wel een dag dat ik even lekker ga douchen. Handdoekje leg ik klaar. En dan even de douche aan om op te warmen. We hebben een heerlijke leuke douche met allemaal kleurtjes in onze douchekop. Dus het is heerlijk om bij wakker te worden. Ik douche eigenlijk meestal wel 's ochtends, heel soms wel eens 's avonds. Maar eigenlijk altijd 's ochtends, want dat vind ik gewoon het lekkerst. Dan kan ik gelijk mijn haar goed doen, want anders ga ik met nat haar slapen. En dat vind ik ook niks. En 's avonds dan mijn haar nog te feunen en zo, daar heb ik dan nooit zoveel zin in. Dus eigenlijk altijd 's ochtends lekker douchen. Mijn doucheritueel bestaat uit vooral veel haar dingen doen. Want ik heb heel veel en dik haar. Ik ben heel erg blij met mijn haar. Dus ik zorg er ook goed voor. Dus ik begin even altijd met het wassen van mijn haar. En dat doe ik 2 keer. De eerste keer dan doe ik het met een gewone shampoo. Wel een krul shampoo. En de tweede keer doe ik dat met een paarse shampoo voor blond haar. Zodat het blond in mijn haar mooi licht wordt en niet geel verkleurd. Als het paarse shampoo aan het intrekken is, dan ga ik me altijd ondertussen andere dingetjes doen. Even wassen, scheren als dat nodig is. Ja, dat hoort er ook gewoon bij. En dan spoel ik dat weer uit. En dan doe ik crème spoeling in mijn haar. En als dat er even ingetrokken heeft, dan sluit ik het allemaal af met een haarmasker. En die hoeft er gelukkig niet zo lang in te zitten. Dat is maar een minuutje. En dan moet ik het even goed in mijn haar verdelen. Een minuutje in laten trekken. En dan is het allemaal klaar. Nou, als ik klaar ben met douchen, heb afgedroogd, ga ik naar mijn slaapkamer. Dan ga ik even mijn kleren uitzoeken. En dan kijk altijd 's ochtends wat ik aantrek. Ik doe dat eigenlijk nooit de avond van tevoren. Want als ik dat doe, dan heb ik toch altijd weer de volgende ochtend zin in wat anders. Of als ik dan op het weer heb gezien dat het weer toch wat kouder of wat warmer is. Dan wil ik toch weer wat anders aan. Dus ik draag eigenlijk bijna alleen maar spijkerbroeken. Heel soms ook wel eens wat anders. Maar meestal gewoon op doordeweekse dagen een spijkerbroek. En ja, nu is het natuurlijk kouder. Dus een lekkere trui is dan wel fijn. Dus dit wordt het outfitje van vandaag. Tada! En ik ben helemaal aangekleed. Nog even mijn horloge omdoen. Ik draag altijd mijn horloge. Dan kan ik ook een beetje mijn stappen door de dag bijhouden. En anders dan mis ik de tijd. Check altijd nog even of de kinderen hun lichtjes uit hebben gedaan. En dan is het tijd om naar beneden te gaan. Nou, mijn ochtendroutine wat betreft aankleden is dan klaar. Ja, en
dan is het natuurlijk tijd voor koffie. Dus ik zet vast lekker even de koffiezetmachine aan. En dan kan dat vast vullen. Pak het kopje erbij. En even een heerlijke koffie zetten. Het is tijd om een ontbijtje klaar te gaan maken. Ik heb altijd een beetje fases in wat ik eet. Dan heb ik weer een fase dat ik heel graag kwark eet. En dan heb ik weer een fase dat ik crackertjes eet. En momenteel zit ik in een beschuitjesfase. Filet américain op mijn beschuitje is eigenlijk wel altijd iets wat... Of gewoon filet américain is eigenlijk altijd wel iets wat ik heel graag eet. Die blijft altijd wel een beetje hangen. Dus ik maak hier even twee beschuitjes klaar. Lekker met filet américain. En dan vind ik dat een prima ontbijt. Nou, dan breng ik even de beschuitjes naar mijn werkplekje toe. Want het is vandaag ook gewoon een werkdag. Dus ik ga straks lekker aan het werk. Koffietje erbij. Dan kan de werkdag straks heerlijk beginnen. Maar eerst moet ik nog even mijn computer opstarten. Dus die ga ik zo nog even aanzetten. Even al die papier opzij. Zijn dat allemaal wel rare stickers? Natuurlijk moet ik ook zorgen dat ik genoeg drink door de dag heen. Dus ik heb altijd een grote fles met limonade. En daarmee neem ik dan ook eigenlijk altijd even mijn vitamintjes in. Dat vind ik het lekkerst om dat toch wel met limonade te doen. En niet met gewoon water. En nu het kouder is, drink ik ook wel echt wel een stuk meer thee. Kan ik ook heerlijk genieten van lekker verse muntthee met een beetje honing. Maar 's ochtends begin ik eigenlijk altijd met limonade. Omdat ik daar dan ook mijn vitamines gelijk mee inneem. Dus die heb ik ook maar gelijk gepakt. En dan kunnen we de virusjes hopelijk weer een beetje tegengaan. Nou, omdat ik nu gedoucht heb, moet ik natuurlijk nog wel eventjes snel mijn haar föhnen terwijl mijn computer aan het opstarten is. En ja... Ik zie nu tijdens het editen dat ik die kast echt nodig moet opruimen. Maar goed, dat is voor een andere keer. Ik doe natuurlijk een lekker luchtje op. Want ik wil natuurlijk wel lekker ruiken. Als dochter van een echte drogist hoort een lekker luchtje er natuurlijk bij. Ik doe hier iets wat ik eigenlijk normaal nooit doe. Want normaal doe ik altijd eerst mijn haar goed uitborstelen en dan pas het schuim erin. Dat schuim dat plakt toch een beetje en dan is het borstelen ietsjes lastiger. Het is eigenlijk al lastig genoeg, want zoals je ziet heb ik altijd wel heel veel klitten. Dan heb ik wel een spray gevonden op aanraden van een van jullie die echt wel goed helpt. Maar goed, die was ik dus nu even vergeten. En had ik in plaats van daarvan al schuimmoes in mijn haar gedaan, wat het borstelen niet echt makkelijker maakte. Maar goed, dat zijn er weer doorheen gekomen. En de schuimmoes doe ik in mijn haar om mijn krul wat te verstevigen en om te zorgen dat mijn haar een beetje blijft zitten. Ik heb altijd zeg maar zijscheiding en dan flip ik mijn haar over zeg maar, naar de andere kant. En met moes blijft dat gewoon wat beter zitten en heb ik wat meer krul. Nu het winter is vind ik het heel vervelend om met nat haar te blijven lopen. Dus ik ga eerst eventjes mijn haar drogen. Dat doe ik dan eerst even gewoon met de gewone föhn, zodat ik even het ergste... Zodat ik even de ergste natheid zeg maar, eruit haal. En dan kan ik even goed de aanzet even goed drogen. Gewoon eerst even een beetje zo. Een beetje omhoog föhnen. En dan doe ik altijd even zo mijn haar naar voren. Een beetje volume erin. En dan zet ik de diffuser erop om de krullen wat te accentueren. Heb ik net even wat meer krul. Ik lijk hier meneer Itwel van de Addams Family. Maar straks komt het echt helemaal goed, dat beloof ik jullie. Nou, door de moes krijg ik ook wat meer volume in mijn haar. Het is hier nog een beetje verwilderd. Ik kijk er ook zo gezellig bij op de vroege ochtend. Zo, nou, nog eventjes goed in model brengen.
En daar is de flip, aan de ene kant naar de andere kant. En nu gaan we aan het werk. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden om een beetje mee te kijken met mijn ochtendroutine. En dan gaan we nu verder met de video. Zo, ochtendje werken zit er weer op. Nu even tijd om lekker te gaan eten. Ik heb weer 2 beschuitjes met filet. Ik had daar gewoon weer trek in. Ik heb mijn moppie uit school opgehaald. En Jeroen is nu even voor haar en voor hem eten aan het maken. Dus dit ga ik lekker eten. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zaterdag. En het is vandaag een speciale dag voor ons. Het is vandaag de verjaardag van mijn moeder. Dus mijn moeder is 5 jaar geleden overleden. Volgende week, zaterdag, precies 5 jaar. Dus het is toch altijd weer eventjes een dag op haar verjaardag en op haar sterfdag. Dat we toch weer eventjes bij haar stilstaan en aan haar denken. Doen we natuurlijk elke dag. Kijk, dit zijn wij. Ik ben die kleine. Ja. Dit is Islotte. Deze foto is dus 7 jaar geleden gemaakt. En toen hebben we, na de geboorte van Islotte, hier was zo'n denk ik 3-4 maandjes oud of zo, hebben we een fotoshoot gehad. En toen hebben we dus ook een hele mooie generatiefoto gemaakt van de 3 generaties op een rij. Ja, Islotte was niet zo oud toen mijn moeder overleed. Ze was 2,5. Maar super bijzonder dat Islotte haar nog zo goed kan herinneren. En soms dan denk je wel eens van, nou, dat weet je natuurlijk van foto's of video's of zo. Maar ook gewoon echt dingetjes die niet echt op video's staan. Ze gewoon, ze kan zich haar gewoon nog heel goed herinneren. En dat vind ik wel heel bijzonder. Voor zo'n jong meisje van 2,5, dat ze dat nog zo goed weet. Dus goed, nou ja, daar zijn we vandaag een beetje mee bezig. En dat zal volgende week ook alweer zijn. In ieder geval in gedachten zijn we gewoon nog steeds heel vaak bij haar en vandaag een beetje extra. Koffie drinken was ook altijd iets wat ik met mijn moeder deed. We waren allebei gek op koffie. We hadden echt even een momentje samen dat we naar samen een kopje koffie gingen drinken. Dus mama, deze is voor jou. Ik zal jouw speciale koffielepeltje gebruiken om vandaag even mijn koffie te roeren. Moeder had haar vaste bekertje en haar vaste koffielepeltje. But the loss of life, when you're lost for words, there is only hurt inside. How do you know when it's time to let go? When the memory is the only thing that you can hold. I'll do it the only way that I know how. So goodbye, my friend. Sure we'll see each other again behind the light. Oh, behind the light. Save a seat for me and everybody who will love for the rest of their lives. Lay down the fight. I'll see you on the other side. See you on the other. Lay down your fight. See you on the other. Nou, wij zijn inmiddels weer thuis van zwemles. En nu is het 4 uur, geloof ik, of zo. En ik vind het tijd voor een taartje met lekker een flinke klop slagroom op de verjaardag van mijn moeder. Dus hier ga ik even lekker van genieten. Horen jullie dat ook? Het is toch de beste ochtendroutine die er is, dat je partner lekker opstaat om ontbijtje te maken. Dus ik word heerlijk. Ik was al wakker, maar ik ben nog meer aan het wakker worden met het geluid van de sinaasappelpers en de geur van verse croissantjes uit de oven. Dus ik lag nog even lekker in bed te chillen en filmpjes te kijken. En dit is dan wel mijn cue om op te staan, want dan weet ik dat ik straks geroepen wordt dat het ontbijtje klaar is. Dus ik ga me vast even lekker aankleden en lekker opstaan en zo dan heerlijk genieten van een ontbijtje. Nou, outfitje is klaar voor. Lekker chill outfitje aan. Heerlijk voor op de zondag. Lampjes uit. En wat van die afstandsbediening hier. En dan ga ik eens even kijken wat mijn ontbijtje is geworden.
Dat ziet er goed uit. Dat doe ik al jaren hoor. Hij wil daarmee zichzelf, hè, dat hij er al jaren goed uitziet. Ik zal hem nu even niet filmen, want hij is in zijn pyjama outfit. Hier is ondertussen een meisje een hele mooie kleurplaat aan het kleuren. Onder het genot van een filmpje. En hier liggen nog de sporen van gisteravond. We hebben gisteravond met Islot samen nog een spelletje keer op keer gespeeld. Oh, dat is een goed idee. Ja, vanmiddag komen opa en oma gezellig op visite. En ja, keer op keer blijft toch wel op dit moment een lastig spelletje. Maar ook ons favoriete spelletje. Alhoewel, we hebben ook een spelletje gekregen van mijn schoonouders. Hadden we vorige keer gekregen. Dat heet Sequence. Dat is ook een heel leuk spelletje. Daar hadden er twee aan ons gegeven. Ja, ze hadden er twee gekocht. Één voor zichzelf en één voor ons. Maar per ongeluk hadden wij ze allebei meegenomen. Dus de andere die krijgen ze vandaag terug. En het geluid op de zachte van die tablet. Verkeerde hand op. En Sequence, het is ook een heel leuk spel. Het is een beetje een kruising tussen vier op een rij en... Deze is van Patience of zo. Opa en oma. Ja, dit is het spelletje. Ook wel een leuk spelletje om te doen. Hun zit nog in de folie. Ja, deze zit nog ingepakt, dus die krijgen ze weer terug, want dat hadden ze per ongeluk allebei meegenomen. Maar ook wel een tipje, maar stiekem vind ik keer op keer leuker. Maar dit is wel heel leuk om ook eens als afwisseling te doen. Dus dat is ook wel heel leuk. Kijk, en dat is die van ons. En wat krijg ik nog meer voor mijn ontbijtje? Nee! Wil je ook een slokje? Nee! Oh, kijk nou wat een verwennerij. Nou, het ontbijtje zit erin. Ik ben even de keuken aan het schoonmaken. Ik had even Jeroen gevraagd om hier dit randje. Ik heb hier zo'n vensterbankje, maar ik kan nooit daar in het hoekje bij. Dus ik had even gevraagd of hij dat schoon wilde maken. Toen was ik even naar de wc gegaan. Had ik de stille hoop dat hij ook even de rest van het aardig zou doen. Maar helaas. Maar goed, hij zegt ja, je moet ook even de plantjes nog even doen. Want dat doe ik altijd zo af en toe. Even de dode blaadjes eruit knippen. Kijk, leuk hè. Komen hier allemaal nieuwe kleine plantjes bij. Nou, dus dit ga ik eventjes doen. Dan de keuken schoonmaken. En dan daarna even de wc poetsen, want die heeft ook weer een grote beurt nodig. Dus ja, dat gebeurt ook op een zondag, hè. Too. I know this feeling's a new.
with silence when you just don't know if you might have made a mistake. Yeah, yeah. Had a suspicion, I was secretly hoping that we were on the same page. 'Cause your chest, your sweat, and your palms just won't rest. For a second, you'll regret it. Almost wanna take it back, but it's too late 'cause you said it. I hope you meant it. Don't be embarrassed, no. Baby, it ain't just you. Nou, dan is het inmiddels maandag. Gisteren een gezellige middag gehad met mijn schoonouders. Lekker veel spelletjes gedaan. Was helaas niet echt weer om naar buiten te gaan. Anders had ik nog even een lekkere wandeling gemaakt en Happy Stones gaan verstoppen. Maar ja, het was gewoon slecht weer, dus dat lukte helaas niet. Maar wel heerlijk gezellig spelletjes gedaan. En even lekker bijgekletst weer. Dus het was een heerlijke dag. Ook nog veel in het huis gedaan. Veel schoongemaakt en opgeruimd. Dat hoort natuurlijk ook gewoon bij. En dan ga ik hierbij weer deze vlog afsluiten. Ben je nog niet geabonneerd? Zou ik het super tof vinden als je dat zou doen. En als je ook een duimpje omhoog zou doen, zou ik ook heel tof vinden als je dat zou doen. En dan zie ik jullie hopelijk heel gauw weer bij de volgende video en de volgende vlog. Doei doei!